Dat het oedij boven het vriespunt is, ja, dat is gewoon nadelig. Dan krijg je niet eens. Met temperaturen roeien om het vriespunt werpen mensen al gauw een blik naar hun redens en gaan de eigen vaak richting de ijsclub in Burgum. Maar hoe liep het voor Bigeleaks aankomend weekend? Heel eerlijk gezegd zat er nou uitziet qua temperatuur, verwacht ik het net. Maar ja, het kan per dag verrooien, dus ja, al wacht je maar. Zat er nou uitziet, en dan is het s'nachts -1, -2, oedij boven 0. Ja, alles wat je s'nachts opbouwt, dat breekt je oedij weer oud, dus ik verwacht het net. Toch wordt er alles aan dienen om het er zo goed mogelijk bij te lezen. We hebben juist de baan schoonmaken, want de laatste vorstperiode hebben we best niet gehad. We hebben best niet en eerst hebben we van de baan afhellen. Het wetter is bij Vromron op de baan, maar het had best modder meegenomen, dus dat modder hebben de jongens juist al je afvaren en veegt. De baan leidt er nog eens voor en van mij die gaat de baan onder wetter. En dan komt een iets laagje wetter op en dan voor de rest met de natuur zien gang gaan. Of de ijsbaan in Burgum deze winter überhaupt nog iepen kan, hing het dan ook echt van de natuur af. We hopen het wordt natuurlijk. Hè. Het zou mooi worden dat we nog eens een keer een week kunnen rijden met z'n allen. Het is nou de laatste keer soms een dag, soms een hele dag, soms een hele dag. Het zou mooi worden dat we een keer een week hier zijn. En ja, je weet het net, het ken in maart nog. We zijn nog maar januari, dus februari ken ik nog. Dus wacht zien.